Ik veronderstel dus dat God zegt, wil gelovige worden. Altijd meer en meer. Dat hij in dat proces wil in, hij of zij in dat proces wil intreden. Dat hij of zij nooit een punt zet en zegt, nu heb ik het geleerd. Ik vrees dat dat een beetje gebeurt omdat men te veel de kerk alleen bekijkt als het huidige toevallig tijdsruimtelijk bepaald kerk, Rome of de plaatselijke kerk. Of de schandalen van de kerk. En dus de halve ook de schandalen van de kerk. Is er. Hoe kan bijvoorbeeld zijn engagement binnen de kerk er vandaag uitzien? Gezien dat spanningsveld dat er bestaat, van de schandalen in de kerk, de kerkelijke leiders waar ze misschien niet altijd eens mee zijn. Het leerplan beschrijft dat heel mooi, hè? Kritisch loyaal zijn. Ja. Dat kritisch zijn is niet zo moeilijk, maar dat loyaal zijn. Ja, hoe kunnen ze dat? Hoe kunnen ze dat tonen? Hoe kunnen ze dat brengen? Hoe kunnen ze dat zijn? Hoe kunnen ze zelf kerk zijn? Persoonlijk denk ik dat je als individu niet kunt overleven of je moet een echt intens mystieke figuur zijn. Als individu kun je niet overleven. Ervaar ik zelf op de zoveel jaren dat ik heb, en ik heb dat geregeld geprobeerd, ieder mens probeert dat. Vrij, autonoom, individueel te leven, was van wat kerk of weet ik wat, allemaal moet ik kerk. Je overleeft niet, dit is mijn ervaring. Dus ik heb een gemeenschap nodig. Betekent dat de plaatselijke gemeenschap waar ik toevallig woon? Wel, dit was de kerkorganisatie, een tijdelijke kerkorganisatie, waar ik allemaal gewoond heb. Ik denk dat dat nieuw zal worden. Vooral, ik heb het vroeger ook soms genoemd. We zitten nog altijd in de periode van Cuius Regio, Cuius Religio. Gildepastoraal is daar nog op gebouwd. Dus dat betekende, vroeger was het zo: hè, de koning is katholiek, alle mensen die daar wonen zijn katholiek. En de koning is protestant, enzovoort. Maar eigenlijk is heel onze pastoraal nog altijd zo. Wij noemden het Vlaanderen is katholiek. En dus iedereen die toevallig in deze gemeente woonde, werd beschouwd als katholiek. Ja. Wij zullen denken dat het daar langzaamaan zal dat verdwijnen. Wij kunnen bij Gans Vlaanderen niet meer bedekken. Nee. Ik denk dat we wel degelijk naar oaseplaatsen zullen komen waar mensen in vrijheid gaan kiezen, waar ze het echt als voedsel gaan ervaren. En van waaruit ze geïnspireerd kunnen worden, waaruit ze zich zullen engageren. Niet engageren op alle terreinen dat kerk zijn inhoudt, maar hier en daar in aspecten. Dus dat is toekomstvisie. En dus als de plaatselijke godsdienstleerder gaat hij nu echt in zijn plaats waar hij woont, in zijn plaatselijke parochie, daar zich moeten engageren. Ik weet dat pastoors dat vragen en heel spijtig vinden als dat niet gebeurt. Maar als we nu toch over de toekomst spreken, denk ik, er gaat een andere toekomst zijn. En ik hoop dat vele godsdienstleerders een oase plaatsvinden waar ze echt voedsel krijgen. En dat ze dus niet wat gevaar bestaat omdat er te weinig oases zijn en er half afhaken van hun voedingsbodem. En dan vrees ik dat ze niet op een authentieke manier, dan gaan ze alleen wetenschaps over de wetenschap over godsdienst, over de wetenschap over een kerk en hoe ze dat proberen door te geven in de mate dat leerlingen daar nog geïnteresseerd zouden zijn. Voor mij, godsdienstleerkracht als taak, vind ik het eerste maar wat is het, 25 augustus, ik weet niet wanneer, 41, het schrijft ze daar ergens, dus ik het ongetwijfeld kennen. Diep in mij zit een put. Daar zit God. Herken je het? Ja. Meestal liggen er stenen en gruis boven die put. En dan moet ik eerst het gruis en de steen weg doen. Wel, ik denk, persoonlijk, moest ik niet in de klas staan, hè, wat gezegd. Ja. Ik denk, mijn uiteindelijke bedoeling zou zijn, mijn wens. En dat gaat niet over wensen. Je kunt dat niet opleggen, je kunt dat niet afdwingen. Maar mijn stiekem wens, gelijk een vader en een moeder wensen over een kind. Dat ligt. Een diepste waarde die ze willen leggen van kinderen, zit in wensen. Ja. Niet in bevelen, niet in regeltjes, maar in wensen, in dromen. Waar ze s'nachts wakker van liggen. Als ik nu onze leerkracht zou zijn, zou ik graag hebben om die gasten, al die gasten, te leren ontdekken,
dat diep in hem een put zit. Traditioneel noemen we dat de ziel. Ja. Een put zit, maar natuurlijk dat we eerst moeten beginnen met allerlei geruis. En dat geruis moeten bespreken. Wat is dat geruis allemaal? Oh, echt, dat is die put. En dan komt er bij dat prachtige evangelie van die verborgen schat. Hè? Die verborgen schat. We moesten de gasten zoiets kunnen ontdekken uit zichzelf. Dan zet ik hem op weg om te ontdekken dat God geschiedenis wil maken met hem, niet met ik als individu, maar met het godsvolk. En dan ben ik met het verhaal, met het verhaal, het grote verhaal bezig over de generaties heen. En als ik nu ook als individu zeg, ik heb een kerk nodig. Hoe die kerk ook is, hoe ze tijdelijk ook verschijnt, ten gronde heb ik ze nodig om te voorkomen dat mijn religiositeit een droom is. Een eigen invulsel is, een heel tijdelijk, modieus gebeuren. Allee, er zit een veel grotere kracht in God die in mij woont en in de andere woorden dan wat wij nu voorlopig allemaal heel belangrijk vinden en wat we nu allemaal humaan vinden. Is dat dan een kernbeeld dat je denkt dat de godsdienstleerkracht misschien kan overbrengen aan jongeren? Over de generaties heen het beeld van God blijft met de mensen op weg gaan en wij mogen daar eventjes deel van uitmaken en dan gaat hij weer verder met anderen. Is dat ook een beeld dat je op de kerk zou kunnen plakken? Ja, goed. Als ik nu als mens van die mij verbonden weet met die kerk, dan zeg ik dat zou kerk moeten zijn. Ja, dat denk ik. Ja. Het getal 2015 spreekt nog altijd tot verbeelding. Er wordt over gesproken. En hoe ziet u de kerk in 2015? Hoe hoopt u ze te zien? Hoe wenst u ze te zien? Nu hoor je stilte. Alleszins meer dat het hart van het geloof eruit spreekt. Nu is het te veel structuur, politiek, diplomatie, enzovoort. En dat moet er ook allemaal zijn, maar dat krijg je nu precies de boven, want dat is precies de kerk gewoon. En ik denk dat wij nu in fases gaan komen dat ook dit bespreekbaar zal worden en dat de kerk in die zin die verandering, die visuele kerk, wel een beetje zal veranderen en op die manier, dus die twee dingen weet ik zeg, democratischer en vrouwvriendelijker zal worden, omdat wij onze generatie precies daar nu gevoelig voor worden. En ik denk dat we daarin authentiek zijn en dat wij willen afstand nemen van een bepaald middeleeuws of voormiddeleeuws structuur die men aan de kerk gegeven heeft. Ja, mijn droom. Dat is een droom over de structuur van de kerk. Maar eigenlijk, mijn droom ligt veel meer wat ik het begin zei van de oasekerk. De oase bedoel ik niet daarmee van lekker christen onder elkaar, maar precies waar iedereen kan komen en zich goed bij voelt. En daar echt voedsel krijgt en de lucht ervaart enzovoort enzovoort. Maar die kerk kunnen we niet door te denken dat we in iedere gemeente dat moeten gaan realiseren, we kunnen dat niet meer. Niet meer, we hebben het wellicht nooit gekund, maar we hebben het toch maar gedaan. Hè. Alles wat overal een kerk, een kerkgebouw, want dat is, die kerkgebouwen waren niet overal oasis, denk ik. Allee, ik heb het. En ik denk de kerk waar ik nu van droom, en zelfs hopelijk tegen 2015, mogelijk geen illusies maken, zo vroeg gaat het niet. We zijn al veel. Maar dan wil ik wel dromen dat het meer oases worden. Zeer open. Zeer open. Waar vrijheid, de bevrijding, die betekenis van vrijheid, ervaren wordt.